Ga hoor. Heb je genoeg eten? Opa fraga hey, tanan kondre na wan kondre sa opo boa hey. Opa fraga hey, tanan kondre na wan kondre sa opo boa hey. Opa fraga hey, tanan kondre na wan kondre sa opo boa hey. Ik ben 20 jaar. Ik speel dus bij Almere City. Ik ben opgegroeid in Amsterdam. Geboren op Sint Maarten. Mijn vader is Surinaams, daardoor kan ik voor Suriname uitkomen. Als speler, als keeper zijn voetballende keeper. Ook wel goed op de lijn. Dus lang ook. Dus ik heb wel mijn kwaliteiten zo. Hoe oud was je toen je begon met voetballen? 8. En wanneer wist je dat je profvoetballer wil worden? Denk ik toen ik 14 was. Toen maakte ik ook een stap hoger. Toen begon ik met divisie spelen bij Zeeburgia. En toen heb ik echt de knop omgezet om voor het profvoetbal te gaan. En hoe lang speel je al voor Almere City? Dit is mijn tweede seizoen. Juist. Nu heb je het fantastische nieuws gehoord. Ja. En dat is dus dat jij nu mag uitkomen voor het nationaal team van Suriname. Ja. Hoe voelt dat? Ja, trots. Mijn vader was heel trots, mijn moeder ook. Familie ook heel trots. En mijn vrienden, ja, die zijn nog steeds heel blij. die zijn nog steeds heel blij. Die vragen me steeds, ja, wanneer ga je nou weg? Wanneer ga je nou? Weet je? Dus die volgen het nu ook echt op de voet. En op de club waren ze ook, heb ik ook van iedereen felicitaties gekregen. Wat denk je wat jouw toegevoegde waarde zal zijn aan de selectie? Ja, moeilijke vraag. Ja, ik denk vooral mijn gedrevenheid. Dat vind ik mijn werkethiek. Dat ik hou echt van hard trainen en veel mijn best doen, hard strijden. Maakt niet uit of je speelt en of op de bank zit, maar gewoon om het team echt op sleeptouw een beetje mee te nemen om echt één team te vormen. Wat is je doel? Een WK spelen. Opa fraga hey, tanan kondre na wan kondre sa opo bota hey. Opa fraga hey, tanan kondre na wan kondre sa opo boa hey. Opa fraga hey, tanan kondre na wan kondre sa opo boa hey. Ja, ik ben Ryan Koolwijk, 35 jaar, geboren in Rotterdam. Onder andere gespeeld voor Excelsior, Dordrecht, AS Trentin en nu bij Almere City. Wanneer wist je dat je voetballer wilde worden? Hoe oud was je toen? Nou, ik begon natuurlijk, eigenlijk denk ik op mijn 4,5 was ik dat ik begon met voetballen. Ja, vooral wist ik dat ik het leuk vond. Maar echt denk ik toen ik bij Excelsior rond de 18, 19 werd, had ik wel het gevoel van het zou wel eens kunnen gaan lukken. Ja, en tot nu toe tevreden over je loopbaan, voetbalcarrière? Zeker. Blij mee. En, het is nog niet ten einde. Ik hoop er nog een paar jaar aan vast te kunnen plakken, maar tot nu toe zeker tevreden. Nou, en nu krijg je eigenlijk de afgelopen 2 weken, ik weet niet hoe lang het al speelt, maar fantastisch nieuws. Want je werd geselecteerd voor het nationaal team van Suriname. Hoe voelt dat? Ja, trots vooral. Het loopt natuurlijk al een hele lange tijd dat spelers vanuit Europa zeg maar, voor Nacho kunnen gaan spelen. En dat het dan nu echt zo ver is, dat is vooral trots. Veel berichtjes, familie, vrienden en dat is superleuk. Ik ben natuurlijk al wat ouder, dus ik zat ook wel te denken van misschien ga ik het niet meer meemaken. Dus ik ben nu wel blij dat ik daar nog deel van uit kan maken. Ik verwacht wel wat van dit Surinaamse team, want er zijn natuurlijk andere spelers die dus ook sportpaspoort hebben gekregen, zoals Leerdam, Biseswaar. Hoe kijk jij daar tegenaan? Ja, trots natuurlijk. Ik denk grote namen, spelers met veel ervaring. En buiten dat denk ik dat de spelers die al voor Nacho zijn uitgekomen, dus uit Suriname zelf, dat hun natuurlijk ook een fantastische prestatie hebben verricht. En dat zonder hun dit allemaal niet was gebeurd. En dat we het met z'n allen moeten gaan doen. En daar heb ik heel veel zin in. Wat verwacht je? Ja, maar ik verwacht natuurlijk vooral chemie, plezier en strijden voor je land. Dus met het mes tussen de tanden en winnen. Wat is jouw bijdrage aan dit Surinaamse elftal?
zou je willen toevoegen? Ik denk vooral ervaring. Met mijn leeftijd natuurlijk denk ik dat ik al heel wat ervaring heb. En ik denk dat ik vooral een speler ben die heel veel rust in het team brengt. Voetballend mijn steentje bij kan dragen. En vooral dat, ja. En hoe wil je dat ze jou moeten herinneren over 10 jaar? Ja, dat is een lastige vraag. Ja. Ik denk dat ik hoop gewoon vooral dat ze trots zullen zijn dat ik een van de eerste spelers ben die ook vanuit Europa uit mag komen voor Nacho. En dat wij dat goed doen en dat wij daarin geschiedenis schrijven. Opa fraga hey, etra na brada, opa fraga hey, etra na ansisa, opa fraga hey, mi lobi mama papa wala mala, opa fraga hey, mi tak mi lobu en adisa no pre. Groeten uit Suriname, vandaag mijn debuut gemaakt. Super blij en yes, overwinning 3-0, 0 gehouden, clean sheet. Super blij, groeten van hier, doei doei.